Hey, leuk dat je kijkt naar de serie Die Andere Vrouw. Ik ben Dianne Slijpen en ik ga op bezoek bij creatieve, ondernemende en inspirerende Limburgse vrouwen. Wie zijn ze, wat doen ze en wat kan ik van hen leren? Deze keer Denise Clermons, een creatieve explosie. Goedemorgen Denise. Goedemorgen Jan. Goedemorgen. Hey, voordat we beginnen krijg je een paar korte keuzes van me die je zo snel mogelijk moet beantwoorden. Goed? Ja. Zwart-wit of kleur? Kleur. Haha, dat was wel heel snel. Heel snel, ja. Scribbel of schilderen? Scribbel. Scribbel. Drukte of rust? Rust. Zingen of dansen? Zingen, dansen. Zingen niet, dat mag niet. Ah, shit. Zingen. Zingen. Oké. Hey, we zitten hier. Waarom? Ja, we zitten hier in mijn gedeelde atelier van Fantasticé. En Fantasticé is een stichting die eigenlijk een werkplek biedt voor mensen met een GGZ-achtergrond. Mm-hmm. Omdat eigenlijk wel bewezen is dat creatief bezig zijn heel goed werkt op de psyche. Mm-hmm. En ik ben hier denk ik 3,5 jaar tegenaan gelopen dat dit bestond. En toen ben ik ook netjes op intake geweest. En toen mocht ik hier een deel van het atelier gaan bezetten, exploderen hier. Ja, super mooi. Ja. Hey, voor mensen die niet weten wat GGZ is, kan je dat uitleggen? Ja, GGZ staat voor geestelijke gezondheidszorg. En ik heb daar best wel een heftig verleden in. Ik ben in 2013 voor het eerst psychotisch geworden. En dat kwam best wel hard binnen even. Op een gegeven moment heb je ook een label, een hele hoop medicatie. Daar wordt je hele toekomst wordt eigenlijk even overhoop gehaald. Want er wordt je vooral verteld dat je een hele hoop dingen niet meer kan of moet doen. Ik heb eigenlijk sinds 2013 tot eigenlijk 2019 best wel turbulente jaren meegemaakt met opnames en psychoses. Ik ben zelfs opgenomen geweest in een isoleercel. Dus het zijn best wel heftige dingen. En uiteindelijk toen ik bij Fantasticé terecht kwam, heb ik de mogelijkheid gekregen om ook mijn huis te laten. Al moet ik zeggen dat het ook wel een permanente expositieruimte is. Maar om hier vooral ook groter te werken. En dat geeft mij soms echt enorm veel rust in mijn hoofd. En ook omdat hier ook mensen werken die redelijk dezelfde dingen meemaken. En die je net wat beter begrijpen dan de Jan Modaal, om het zo even te zeggen. Ja. En zij hebben mij ook ondersteund en geholpen met mijn idee om afgelopen september een expositie te houden. En daar mocht ik in de Lutherse kerk mijn werk hangen. En mijn concept was ook, omdat ik het heel erg lastig vind, omdat ik natuurlijk die achtergrond heb en mezelf ook heel lastig op waarde kan schatten, had ik besloten van, weet je wat? Ook om meer inzicht te verschaffen, ik ga de kunstwerken linken qua prijs aan alle kosten die ik tot nu toe al gemaakt heb. Dus de therapieën die ik heb gevolgd, de medicatie wat ik heb genomen. En om het ook nog lekker confronterend te maken, heb ik ze ook op infusen en spuiten gehangen. Want ik heb naast mijn GGZ-achtergrond ook nog een fysieke beperking. Dat waarschijnlijk ook getriggerd is door de medicatie, omdat er heel veel bijwerkingen bij zitten. Ja. Dus ik heb ook een auto-immuunziekte waar ik 8 wekelijks infusen voor moet hebben. Ja. En toen heb ik op een gegeven moment gedacht, weet je wat, ik ga die infusie ook gewoon verzamelen. Ik maak gewoon van mijn hele leven een kunstproject. Ja. Dus, en die heb ik dan ook gebruikt om te presenteren bij de expositie. En hoe reageerden de mensen daarop? Heel heftig. Ik moet zeggen dat ik de impact niet zo verwacht had. Want ik ben altijd heel bezig in mijn hoofd en ik wil er van alles. En dan lukt het de warempel ook nog. En dan is die avond daar en dan komt alles samen. En ik heb letterlijk die avond gedacht, nee, ik kan dit niet. Dadelijk zit ik weer opgenomen, want het komt zoveel op me af. Ook heel veel mensen die enorm geraakt waren en gechoqueerd waren. En wat blijkt is dat ook een hele hoop mensen met dit soort problematiek kampen, maar daar niet mee naar buiten durven komen, omdat er toch een stigma op rust. En dat was ook wel mijn bedoeling. En ik krijg nog kippenvel als ik daarover praat. Maar er zijn mensen naar me toegekomen waarvan ik echt zoiets heb van, wauw,
wat vet, wat mooi dat ik dit heb kunnen bewerkstelligen. Dat iemand dit durft te zeggen, dat iemand naar buiten durft te komen. Ja. Om naar deze expositie te komen omdat ze zo geïnspireerd is. Of dat mensen hulp gaan zoeken omdat ze denken, weet je wat Denise, jij legt alles op tafel. Dat kan ik ook. Dat ga ik ook doen, want het is uiteindelijk wel beter. En ik zie hoe het jou positief heeft Je bent een inspiratiebron. Ja, en dat is ook altijd iets wat ik heb willen zijn. Maar ja, dat is niet iets wat je... Zomaar wordt. Ja, en op het moment dat het dan gebeurt, dan vind ik dat ook wel een beetje eng. Want ja, dat brengt ook verwachting met zich mee. En daardoor heb ik misschien ook al zo'n beetje gevoel van... Oh, maar ik ben er ook nog helemaal niet. En leen vooral niet op mij. En ik doe maar wat. En dan komt er ook al die paniek weer boven. Terwijl, ja... Als ik daar dan sta, ik heb ook nog een liedje gezongen met mijn collega Roeland, die zit hier, die maakt muziek en staat ook op piano. En op dat moment voel ik me heel erg in mijn element, maar daarna slaat wel ook paniek toe. Je had het zojuist over dat je zingen ontdekt hebt. Je koos net ook voor zingen, heel duidelijk. Waarom koos je voor zingen? Wat brengt het zingen jou? Nou, in die zin kan ik dat blijven doen ook als ik... niet kan bewegen. En ik heb wel vaker in een lichaam gezeten dat niet kon bewegen. Dus ja, dan is zingen nog het enige wat overblijft. Dus vandaar denk ik, ja, dat is het enige wat ik dan wel altijd nog heb gehad. Mijn stem of mijn... Dus het geeft eigenlijk ook op bepaalde momenten troost. En, Ja, ik merk ook wel dat... ik ben nu sinds kort ook een beetje met zangtherapie begonnen. Dat het mij echt... waar ik dan misschien echt heel hard zou willen schreeuwen. Als ik het dan in een liedje kan doen en dat ik daar ook bepaalde lyric in kan verwerken die ik kwijt wil. Dat me dat wel een soort opluchting biedt. Ja. Mooi. Ja. Soms denk ik wel eens van, goh, ik zou 7 levens kunnen leiden met deze dingen wat ik ben aan het doen. Maar is wel een goed teken, toch? Ja, vervelend doe ik me in ieder geval nooit. Ook precies. de coronacrisis heeft mij echt geen moment dat ik gehad heb van dat ik me verveel. Want ja, ik vind altijd wel iets om te doen. Dus want naast dit soort dingen schrijf ik ook. Ja, ik vind zingen ook heel leuk. Dat ben ik nu een beetje aan het ontdekken. En geef mij, weet ik veel wat, een hoop zand. En ik zal me daar uren mee kunnen amuseren, bij wijze van spreken. Ja, heerlijk toch? Dus en dat vind ik ook wel mooi als ik dat een beetje mee kan geven aan anderen. Vooral als ik zie dat mensen zeggen van, ja, ik ben helemaal niet creatief. Dan denk ik, nee, iedereen is creatief. Je moet alleen vinden waar dat zich manifesteert. En... Als ik daar ook nog iets in zou kunnen betekenen, dan ben ik nu een beetje aan het zoeken qua opleidingen of misschien nog bijscholing of wat dan ook. Dus dat ik dat in iemand kan helpen belichten. En dat de iemand, waarde van creativiteit. Ja, want het hoeft niet per se altijd schilderijen maken te zijn. Het kon ook heel erg creatieve oplossingen bedenken voor in een bedrijf kan... Ja, misschien heel plat gezegd niet zo creatief klinken, maar het is het wel. Het is de linkjes die je maakt en de dingen die je kan met de beperkingen. Dat is creativiteit, denk ik. Dus. Als je nu de mensen die kijken een tip zou mogen geven, wat zou dat zijn? Een tip? Ja. Wow. Nu overval je me. Ik hoor je hoofd overuren maken. Welke? Een tip. Ja, ik denk dat... ik ben zelf best wel een gefrustreerd persoon. Al zul je dat misschien niet zo zeggen als je mij ziet. Maar als je leert hoe je frustratie kunt ombuigen in het maken van iets moois... dan uiteindelijk wordt het leven dan toch een stukje mooier. Heb ik het idee. En hoe doe je dat? Door te vinden waar dat stukje creativiteit of passie zit. Ja, dat denk ik. Mooi, dat is een hele mooie. Ja. Dankjewel. Dankjewel voor het supermooie gesprek. Ja, jij bedankt. Ik heb toch een klein cadeautje voor je. Ik hoop dat je nee, het lust. Oh ja, dat lust ik altijd al. Chocolade. Ja, dat lust iedereen wel, hè? Ja, lekker, dankjewel. Hey, dankjewel voor het inspirerende gesprek. En, ja, jij bedankt. Ja, de mensen kunnen je gewoon vinden via de linkjes. Ja, dus,
Vond je het een toffe aflevering en denk je vanaf nu wil ik er geen meer missen? Klik dan nu op abonneer.